Welkom in Ritten bij Fort Rammekes, een rockopera, zo wordt het genoemd. O, die zee. Maar waar gaat het eigenlijk over? Nou, we hebben eigenlijk meer naar het boek van die Wilkens gekeken. En dat is een boek dat heet Waar eens Troje lag. En dat hebben we als vertrekpunt genomen voor deze theatervoorstelling. Die Wilkens beweerde dat een heel stuk van het verhaal van Odysseus zich niet op de Middellandse Zee heeft afgespeeld, maar vooral hier aan de Noordzeekust en op dat Atlantische Oceaan. En dus hij heeft ook een aantal... Zeeuwse mythologie. Ja, juist. Volgens Wilkens kwam Homerus uit Nieuw Sint-Joosland. Echt waar? Ja, echt waar. Kom op jongens! En zo liet Ilias, onze held, zich wel erg makkelijk overhalen door zijn vrienden. Hij liet zijn mooie Penelope en zijn lieve vrouw achter zich en vertrok op een lange reis door de nacht op zoek naar avontuur en plat vermaak. Wat een leuk tentje dit! Ik wist hier helemaal niks van. Ik weet een heel leuk tentje. Ratata! Daar speelt een heel leuk bandje. Ratata! Niet al hoe je komt van ver. We hebben alles hier in Zeeland. Hoe is het om daar te staan? Want het is heel anders dan op de planken. Het is een hele ervaring op zich. Het is ook elke keer anders, omdat ook de omstandigheden telkens anders zijn. De ene keer ligt het podium stil, de andere keer voel je echt wel een lichte deining. Haal je geest uit de fles en zo. En dan ook nog kom je aanvaren op hakken en dan moet je dansen. En de ene keer denk je, oh ja, dat draait je lukt me goed. En de tweede keer val je bijna om, omdat er dan opeens golfslag staat. Het is niet zonder risico. Nee. Het is, je moet goed opletten. Dit is een beetje de stressruimte ook voor jullie, hè? Beetje. Wat gebeurt hier tijdens de show? Tijdens de show wordt hier snelverkledingen gedaan. Dus alle kostuums die hier al hangen en die worden een aantal kleders worden daarbij geholpen om heel snel in en uit, daarin uit te springen als het ware. En jij moet ook opletten welk kostuum je pakt, want je speelt hoeveel rollen? Geen idee hoeveel eigenlijk, maar een aantal ja. Ik ben bereid alles.com. Waarom? Waarom? Waarom is haring gezond? Waarom haring op aswoensdag? Aswoensdag is een katholieke feestdag aan het begin van de vaste periode. Dit wil ik allemaal niet weten. Ja, dat is ontzettend leuk, want je krijgt daardoor een hele erge diversiteit van personages en ook kanten die je kan laten zien en kan spelen. En sowieso de club waarmee we spelen is echt een feestje. Het is echt heel leuk. Een van de leukste dingen die ik heb gedaan tot nu toe. Omdat het is een soort magie. Ja, nog iets. Er komen straks allerlei tegenliggers tegen. Gewoon rechts houden, in je baan blijven. Kijk ze niet aan, spreek ze niet aan, want je wordt verblind. En zo voelde Ilias met de veerman naar het schimmerrijk. Ja, ik ben er voor zover. Het is nu even pauze. Wat vindt u ervan? Ik vind het een hele mooie voorstelling. Prachtige locatie, er wordt optimaal gebruik van gemaakt. Echt geweldig. We zijn enorm aan het genieten. Nou, het is Zeeuws, maar het is ook vreselijk modern. En die Homerus, die Ilias. Dus het is echt heel erg leuk. Ik vind het super gaaf. Echt, ik had het niet verwacht. Waarom niet? Ik wist niet dat ik moest verwachten, maar echt gewoon een heel spektakel. De muziek is een leuke humor en gewoon komen allerlei dingen van alle kanten komen aanvaren of boven je hoofd langs. Het is gewoon super gaaf. Ja, ik vind het erg leuk. Ja. Waarom? Ja, de leuke humor die erin zit. Humor om te lachen? Ja. Technisch ook geweldig, vernuftig. Ja, want u wil niet weten wat er achter de schermen allemaal gebeurt. Nou, dat kan je wel fantaseren eigenlijk, vind ik. Want dit zet je echt niet zomaar even in 2 weken in elkaar, denk ik. Het is bijna een militaire operatie achter de schermen, hè? Ja, precisiewerk. Succes! Zeg maar hoe je het wilt hebben, gaan we regelen voor u. U leeft per slot maar 1 keer. En die ene keer is nu. Wat is waarom uw ouders? Ja, dan verklaar ik u